Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Op een dag tegen het vallen van de avond sprak Jezus tot zijn leerlingen: laten we oversteken. Ze stuurden het volk weg en ze namen hem mee zoals hij daar in de boot zat. En andere boten begeleidden hem. Toen stak er een hevige storm op en de golven sloegen over de boot, zodat de boot vol liep. Intussen lag Jezus aan de achtersteven op het kussen al te slapen. Ze maakten hem wakker en zeiden: meester, raakt het u niet dat wij vergaan? En hij stond op, richtte zich met dwingend woord tot de wind en sprak tot het water: zwijg stil. En de wind ging liggen en het werd volmaakt stil. En toen zei hij tegen hen: waarom zijn jullie zo bang? Hoe is het mogelijk dat je nog geen geloof bezit? Ze werden door een grote vrees bevangen en vroegen elkaar: wie is hij toch dat zelfs wind en water hem gehoorzamen? Woord van de Heer. Het evangelie van vandaag is door de eerste christenen verteld en opgeschreven om de gelovigen die omwille van hun geloof vervolgd werden, moed in te spreken. De vervolging werd dan voorgesteld als een storm en de boot is de geloofsgemeenschap. Nogal wat mensen vinden dat de tekst ook voor de christenen van vandaag net daarom ook goed nieuws is. Ik blijf het echter fel overdreven vinden dat christenen vandaag in ons land zouden durven beweren dat ze vervolgd worden. Het is inderdaad zo dat de kerk misschien wel veel macht verloren heeft, maar dat staat haar evangelische zending niet in de weg. Integendeel, het machtsverlies bevrijdt de kerk om zelf vervolger te worden van mensen die een andere overtuiging hebben. Ik vind het dus eigenlijk niet gepast de tekst in die context te plaatsen. Maar het blijft natuurlijk een evangelie met een boodschap voor de christenen, ook van vandaag. Want ook vandaag ervaren christenen, en ook niet-christenen trouwens, dat het wel eens kan stormen in je leven. Er kunnen dingen gebeuren in je leven die alle vaste grond van onder je voeten weghaalt. Je hele wereld lijkt dan te wankelen. En vaak gaat dat bij gelovigen ook gepaard met een geloofscrisis. Waarom laat God dat toe? Waarom moet nu net mij dat weer overkomen? Het zijn allemaal heel menselijke vragen waar niet direct een antwoord op te vinden is. Maar de gelovigen die deze geloofscrisis meemaken en herkennen zich beslist in het beeld van die slapende Jezus die zich ergens wel aanwezig is, maar zich nergens iets van lijkt aan te trekken. Welk perspectief biedt dit verhaal ons dan? Wat kunnen we eraan mee doen? Moeten wij ook de slapende Jezus wakker maken? En hoe zouden we dat kunnen doen? Want ik weet niet of Jezus echt slaapt. Dus ik denk ook niet dat het de bedoeling van de evangelist is om de lezers van zijn evangelie aan te manen om Jezus wakker te maken. Ik denk dat het perspectief dat het verhaal ons wil geven ligt in het antwoord dat Jezus geeft. Hij vraagt zich af waarom de leerlingen bang zijn. Waarom ze nog niet voldoende vertrouwen hebben. Het antwoord dat ons geloof ons aanreikt in crisissituaties is dat we moeten blijven vertrouwen en blijven geloven. Laat net dat nu zeer moeilijk zijn in een crisissituatie blijven vertrouwen en blijven geloven. En toch leert het evangelie ons telkens weer dat uiteindelijk alles goed komt. Met als extreem voorbeeld de kruisdood van Jezus, het fatale einde dat ineens geen einde leek, omdat God in opstand komt. En Jezus doet delen in de opstanding uit de dood. Geloven en vertrouwen. 2 synoniemen, maar hoe krijg je dat klaar? Het is niet eenvoudig te beantwoorden en het is ook niet iets dat je zomaar in de schoot geworpen wordt. Je gaat iemand van de ene op de andere dag niet zomaar vertrouwen. En zo is het ook met het geloof in God.
Om mensen te kunnen vertrouwen is het noodzakelijk dat we die ander echt leren kennen. Ook en vooral in crisissituaties. Denkt u dan dat het bij God anders is? We moeten er misschien eerst en vooral werk van maken God beter te leren kennen. Dat kan door zijn woord te lezen. Daar zullen we bijvoorbeeld lezen dat God er altijd wil zijn voor ons. Ook al is de schijn soms helemaal anders. Toch wil hij er voor ons zijn. Maar de Bijbel is een boek, een doeboek. Gelovigen die de Bijbel als heilig boek beschouwen, worden ook verondersteld te gaan leven naar de woorden van dat boek. En zo kunnen zij een open boek, een open Bijbel worden. Een blijde boodschap voor mensen die niet aan lezen toekomen. De kerk heeft daarom altijd mensen nodig die de blijde boodschap voorleven. Ze zijn levende uitnodigingen om God beter te leren kennen. Als mensen in hun leven geconfronteerd worden met pijn, lijden, onrechtvaardigheid, dood, kan God maar aanwezig komen in concrete mensen die naast hen gaan staan. Ze kunnen de problemen uiteraard niet oplossen, we zijn Jezus niet, maar we kunnen de stroom van het leven ook niet tot zwijgen opleggen. Maar we kunnen wel gewoon aanwezig zijn en tonen dat God de mensen niet in de steek laat. Mogen we ervaren dat je nooit in de steek gelaten wordt en dat elkaar ook laten merken. Zou dat al geen mooie start zijn om tot geloven te komen? Ik zal met jullie zijn, is Gods belofte, tot het einde van de wereld. Zelfs als de aarde schudt. En iets van God aan elkaar laten zien, betekent ook elkaar nabij blijven. Als het ooit eens stormt in uw leven, wens ik u toe in ieder geval dat je mede-christenen om je heen hebt die je laten voelen dat God je niet in de steek laat en dat Jezus niet slaapt. En dat ook aan elkaar verwoorden en met elkaar voor bidden. De handen in elkaar leggen en het uitspreken. God, als de aarde schudt, blijf ons nabij. Daar vertrouwen we op. Amen.